Blijf weg van getroffen stranden. Dat is de boodschap van de regering naar aanleiding van de overstromingen die er afgelopen zaterdag waren op Curaçao. Op vele plaatsen op Bandabao was het water enorm en heeft ook veel schade veroorzaakt. De regering doet een oproep om niet naar de stranden te komen van Bandabao. Die zijn beschadigd door het water. Daarbij gaat het onder meer om Grote Knip en Kleine Knip, Playa Cauqui, Playa Santa Cruz, Playa Lagoon en Playa Grande, ook wel Playa Piscador genoemd. De regering is verder ook ingegaan op de kritiek die er was dat de dammen niet zouden hebben gefunctioneerd. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft onderzoek gedaan. Onder meer met drones hebben ze de situatie bekeken. Ze hebben onderzoek gedaan naar de dammen. En daaruit blijkt dat de dammen hun werk deden tijdens de hevige regenval, maar gewoonweg het water niet aankonden. En daarom zijn er verschillende overstromingen geweest op Bandabao. Er was een waarschuwing uitgegaan voor zaterdag, zondag en maandag, maar de grootste regenval lijkt zich allemaal zaterdagochtend te hebben afgespeeld in vooral het westelijk gedeelte van